toen ik begon vorig jaar met de voorbereidingen voor dit Belgische avontuur, wist ik eigenlijk maar één iemand die ik echt kende, althans voor televisie, was jij, Luc. Luc Appermond. Ik zeg heel vaak Luc Appermond. Maar ja, ik hou ook al heel lang mee, hè. Daarom ja, misschien. Ja, 40 jaar. Ja. En je hebt een prachtig boek geschreven. Ik heb echt gelezen. Het was eigenlijk, ik moet het lezen omdat ik niet zou komen vorige week. En Bart is natuurlijk je partner. Maar ik heb dit zo van genoten. Omdat het zo voor mij duidelijk maakt hoe het leven in België eruit ziet. In jouw tijd. Dat je in een klein gezellige gemeenschap zat als derde kind. Hè, van, ja, van vijf kinderen. Van vijf kinderen, ja. En je voelde je niet echt. Je dacht, ja, ik ben de derde. Dus de eerste was een groot wonder. De tweede, de derde. God, het komt ook uit de scheden en het leven voort. Hè. Zo was het. Ja, en dan was je een soort chouchou in een soort mooie winkeltje van hoeden. Ja, mijn moeder had een hoedenwinkel, hè. Vergelijkbaar, maar ja, dat hier in het groot aan lampenkappen hangt. Ja, dat is door een Belgisch decontwerper gemaakt. Ja. Omdat dit ook de Vlaanderen uitstraalt, ja, van de gezelligheid typisch, en het intieme. Ja, ja. Maar je moest eruit. Je moest naar die wereld van televisie ja, toe. Ja, heel gek, hè. Leg eens uit. Ja, ik wist niet eens wat televisie was, want ik was 6 jaar, kun je dat voorstellen, dat een kind voor zijn 6e levensjaar nooit televisie gezien heeft. Dat kun je nu aan niemand meer vertellen. Maar goed, het fascineerde mij bij de eerste blik die ik zag op dat kleine zwart-witte scherm. Want dat was nog zwart-wit. En dat is mij altijd blijven fascineren. Maar je ouders, wat vonden die ervan toen je later zei, ik wil gewoon de tv-wereld in? Ja, dat was voor hun zo ver weg. Dat was een andere wereld. Ze hadden geen enkele affiniteit met media tout court. En ze vonden dat onbegrijpelijk. Maar ze hebben mij altijd mijn zin laten doen. Ja, en het boek is eigenlijk, ik kan zeggen, het gaat over je leven, dan gaat het over je carrière en het gaat over je liefde. Ja. Mag ik dat zo samenvatten? Ja, perfect. En niet alleen Bart, maar ook dat je een prachtig stiefkind of pleegkind ja, hebt. Ja, Luc heet het. Ja, uit de Filipijnen? Ja, Filipijnen. Ja, hoe oud is ze? Nu is ze 9 maanden. En, met opa? Ja, ik ben opa. Op papier dan toch. Ja, een beetje. Ja, toch wel. Ja, het is een financiële adoptie. En het was heel verrassend. Het was heel verrassend toen ze hier naar België kwam. Maar je hebt zelf nooit kinderen overwogen, hè? Ik wel, maar... Ja, maar dan komt de eerste ruzie al, mensen. De eerste spannetjes. Het gaat nu breken. Wil jij geen kinderen, Bart? Ja, ik zie graag kinderen, maar ik ben te ongeduldig. Ik denk dat je heel veel geduld moet hebben en... En ik had vroeger in mijn kennissenkring heel veel van die nerveuze kinderen. Ja, die alles kapot maken en zo. En daar word ik word er heel nerveus van. Hij zelf nog een beetje. Ja, heb je zelf uiteraard een kinderwens? Ik wel, ja. Heel graag. Ja. Maar dat is dan niet door. Maar goed, je hebt dan nu een mooie alternatief ja, eigenlijk. Absoluut, hè? Absoluut, ja. Wat is jullie geheim? Jullie zijn al heel lang bij elkaar. Je hebt het ook heel lang geheim gehouden, althans voor ons. Ja, de kijker die helemaal niet wist dat jij homoseksueel zou zijn. We dachten ook ik wist moment. Het ook niet. Nee. Voor jou gelijk, Bart. Ik zag je rook. Ik dacht dat is een homo. Maar wat is het geheim van jullie lange relatie? Ik denk veel met elkaar praten. Wij raken ook nooit uitgepraat. Maar als er ook eens iets een haar in de boter zit, wat bijna nooit voorkomt, dan praten we dat direct uit. Ik denk dat misschien het geheim en veel lachen. En hij kookt heel goed. Dat is heel erg belangrijk. Zeer belangrijk, ja. Om langzaam te blijven. Wat ik zo grappig vind aan jou, Luc, is dat ik... ik ben ontzettend blij dat je er bent. Omdat ik dan ook eigenlijk kan zeggen door jou... Hoe ben jij nou, als ik vragen mag? 63. Ja, dat dacht ik wel. Maar ik ben zelf 51. Dus toen ik in een leven dat dacht was... Dat ik niet. Ik ben 51. Dat ik jou zag, ik al dacht, ja, je bent zo'n voorkomend iemand op de Vlaamse televisie, dat ik ook misschien wel een klein beetje jou wilde zijn. Toen jij, ja, toen, want wanneer ben je begonnen? Wanneer was het eerste keer? In 72. Ja, toen was ik echt 10. Ja. Ik denk dat ik 15, 16 jaar, je was ook zo knap. Nog steeds ben je knap, maar je was zo knap en zo aantrekkelijk en zo woest intelligent ook. Oh nee. Jawel. Ja. Nee, ik vind van niet. Maar goed, ik heb mijn best gedaan om dingen te doen. Maar had jij dat ook al zo vroeg, dat jij televisie wou? Ja. Ook al? Ik wil eerst dominee worden. Nee, maar zelf, dat is ook een groot publiek bereiken. Ja, maar ik eerst priester. Dus dat... Oh ja. Ja, je hebt ook nog verhaal dat je met een bisschop liep, of met een priester liep te wandelen met hele diepe zakken. Ja, klopt. En dat je wel met je handen in die zakken mocht zitten, maar dat er verder niks gebeurde. Nee, natuurlijk niet. Het was mijn oom en dat was een... Ja, hij was zelfs, denk ik... Hij zou al lang uitgetreden zijn en getrouwd zijn, denk ik. Echt waar? Ja, moest hij nog geleefd hebben na het concilie. Ja. Ja, vind je het nu nog leuk om tv te maken? Jawel, heel erg. Ik maak nu Vroeger of Later met een heel jonge ploeg, de tv-makers. En die hebben de gemiddelde leeftijd van 25 jaar. En ik hoop dat mijn ervaring en hun sturm und drang... dat een mooi programma oplevert. Ja, ik vind het nog heel leuk. Leuk om te doen ook. Absoluut, heel leuk, ja. Bart, ik ben zo blij dat je me hebt meegenomen.
Want ik heb natuurlijk vorige week al uitgebreid met je gesproken. Mm-hmm. En ga je op... Het is de eerste keer ook trouwens. Want we hebben altijd de boot afgehouden. Omdat we dachten, ja, hij heeft zijn loopbaan, ik doe mijn vak. En ik vond niet dat dat meteen samen in een programma moest. Maar toen kwam hij vorige zondagavond thuis. En toen zei hij, ja... Ik heb een vraag van Paul de Leeuw of we samen in het programma zitten. Ik zeg, nee, dat vind ik niet, dat kan niet, dat mag niet. En toen kreeg hij een cheque natuurlijk die ik ook mee had gegeven. Toen... heb ik niks van gezien. Nee. Toen heeft hij kreeft gekookt en toen zei ik, ja, dan ga ik mee. Fantastisch. Luc, ik zou graag vragen, ik probeer in september nog iets te verzinnen... dat ik je nog een keer mag uitnodigen om iets te doen met mij. Maar ik heb zelf een programma, vroeger of later, wat ik opneem. Ik kom, absoluut. Maar ik moet het ook kunnen, want het is voor mij allemaal moet Vlaams agenda, fragmenten. Dat weet ik, ja, maar weet ook het. Qua Vlaams fragmenten, ik moet het allemaal wel weten. Hè? Ja, maar, we hebben een oplossing, daar zorg ik voor. Ja, want als je we hebben heel veel Bassie en Adriaan, heel Wie? Veel... Daar heb ik ook vaak mee gewandeld. Ja. Ook altijd in zijn zakken zitten. Ja, dat zal wel. Alles niet voor mezelf, alles niet voor Bassie. Maar nee, ik vind het leuk. Ik wil het heel graag. Als het lukt, kom ik heel graag. Omdat ik ook hier ben gekomen.